foarte prezent. Ook dan, jong Christio, hij zit op zijn dovenkop. Ik heb toch eerst nog voor de krabben. Krabben? Dan vind je toch op zijn dovenkop niet gaan zitten, dat kan je toch overal doen? En hoe de krabben zijn er? Dat weet hij toch verschrikkelijk hier. En wat weet wat? Zodat dat hij een mooie vrouw vindt, vind ik het te krabben. Dan vind je op zijn dovenkop niet zitten. Of mag dat misschien niet gezien worden? Wauw, dat een krabt. Ja, let toe zo. Wat vertelde je dan? Hij heeft dat geen eksel. Waarom je dat nou houdt? Hij is gewoon weg zijn dovenkot aan het afkussen. Ja, met zo'n krabbert en al is zo'n klein ding. Dat toch verdient meer na te stelen kunnen. Mijn stelen? En mijn vloer overtrokken zijn, dat we naar polletjes geen zier te doen. En dan met hij nog op kansen naar dieren dat krabben. Wat dat hangt er vanaf? Wat hangt dat af? Van die streek? Zeg mensen, met wie lacht er gewoon? Als het grote koos is, dan dient dat wat langer. Oh, wat is dat nou juist grote koos? Wat dat is bij jou toch ook zo? Als schoen in bad goed, vele grondigen en grote koers. En zit je er ook langer in, dan duurt dat bij jou ook langer. Heeft hij nou een bad op zijn doven kop? Waar gaan we naartoe? Meneer gaat op zijn doven kop via een bad pakken. Voordat heb ik niet gezegd. Nu? Of wat komt dat bad tot hem bij dan? Ik heb alleen een vergelijking gemaakt. En de boer, daar staat een bad op dat ogen. Oh, dat weet het, hè? Maar een dovenbad. Zo. En zijn doven, moeten die dan maar vandaan allemaal in voor de grote koers? Ach, dat blijft, hè. Ga het van doven zoveel verstand als van sigaren smoren. Weet je wat ik weet? Wat weet je wat? Dat doet dat ooit op zitten mijn kind begint door te gaan. Maar alleen toe zo. Let hem zijn plezier. Sinds dat de Evelien bij hem zeer is, zijn doven zijn enigste verzet. We hebben hem in huis gepakt. Omdat dat breed is. Omdat het een toos zijn. En compagnie. Maar niet verdoven te melken. En ik zou nog tegen de vingers zien als na en toe met wat ovenmelk vierde dag kwam. Klappen jou. De hele dag om een stik. En man melken. Droeg melken, zei ik. Melken zonder melk. En de boy. Dovenmelk, hoe drinken ze dat? Als ik haar gezicht zo van op zo'n bezin. Met de papfles. Oh, uit tot terug. Een doof die geeft toch geen melk? Dat werd zo gezegd, ja. En dat je middeloos gepakt hebt, door vee ben ik al dankbaar. Dat weet ik. Maar gewoon door vee zullen de hele dag op de sikler zijn kap niet zitten. Het is al erg genoeg als je vrouw verliest en bij een ander moet intrekken. En ze dan zo eens opgepakt. En hij moet de regels kennen en respecteren. Ah, maar dat doen dat toch? Ja, maar ik heb het nog op zijn kotten zien. Maar zo wat deed die sikler aan de spie op te zitten. Dat is sportelijk genoeg. En hij brengt daar van tijd tot tijd toch een koppel schoon jonge dufjes op haar tafel. En gelijk als je daarop vliegt, zet je er belangrijk niet vies van. Koppel. Een koppel zou wat stoppen, dat kost nog niet zeggen twee. Wat wilde je daarmee zeggen? Dat er juist geteld altijd twee zijn en geen draai of geen wiek. Maar zo toch. Een doof die leidt toch maar twee oren per nest. En met twee oren, dat kunnen geen tien oesters uitkomen. Twee oren nou? Dat ze met een fjante begint? Moest ik een doof zijn?
Heeft Mart daar nog kiekeren? Die liggen al eerst niet dicht. Ja, maar die vliegen niet. Die hebben de machisten dat veel gaten te hebben. Maar zo heb ik altijd dat gehad. Dat heb ik ook. Oh, mijn avonden. Merci. En zal ze beter allemaal de kop afkappen. Ik ben weg. Ik kom hier in de lippen van. Zijn dood in wat te zitten. Wat? Dus je ziet bij een bad schoon en twee zetten kan een naaldroger moment. Je zet dat moeilijk in. Oh, goed, maar ik is. Wat? Wat? Die twee die trekken altijd door hier zien. Maar geef mij voor die afloop verder, doe het niet. Kijk dan maar weer. Toch Jean-Pierre Varossum die zei. Blanche. Wie? Blanche? Maar allez, Blanche van Paul Pens. Moe de dier. Wat komt dat voor je doen? Want die is Jean-Pierre als 40 jaar weg. Kerkin neel direct, mens. Zijn nog altijd diezelfde voorlaren van vroeger. Ze kwam naar haar geboortedorp zien. Als hoe man. Haar man is al 5 jaar overleden. En haar enige dochter woont in Amerika. Wie zou je dan hier van stonden zien? Ja, in La Panne. Dat drinkt pas schunder, ja, in de pannen. Nou, zeg. Allee, Blanche. Dat was net toch ook geen naam voor een kind van een bienaar, hè? En dan nog van Paul Pens. Maar dat was nog wat mensen dan. Dat was zo gelijk voor die mannen van Dupions. Maar ja, zeg, in Blanche, daar zat zo maar meer parfum, hè, als in Alice en Jo. Wie dat doe ik niet? Jo. Geparfumeerd liep ze altijd. Want ik weet nog. Als ze in de Malkestraat van Troon stappen, dan kost het in Bostrooi der Palverieten. Jo, heeft u nog niet een pusje geloven bij Annelie? Een pusje? Ja. Als hij naar school ging, liepen ze al met een polletje zien hier. Ja. Mooi, ja. Zo is de dochter van een rake bienaar. Ja. Maar het was meer zijn een stabliet. Ja. En minder simpele werk, man. Mocht je niet zijn dat ze een koffie meedienen, ken ik het. Hij kost zijn koffie toch niet mee trouwen in een platte taloer. Maar, heeft hij dan in toet niet getrouwd geweest met een beestenkoper van zee? Ja, zeg. En die had toen al een auto. Ja. En milde brusten wel ook. Ja. Maar eerlijk gezegd, ik zit toch ook liever in een auto's, hè? Mag dat nog aan elkaar zijn? Als op de boos van een broestemans verloopt. Zeg, maar ze zal hier toch niet komen litsen, zeker achter mij? Als dat blijft, hè? Dan zal ik een stokje weer steken. Voor als zo'n al een vaste spoor, dan vees onze mil veel te goed. Zeg, en één keer, maar geen twee keer, nee? Milden is hij bij mij en bij mij nooit gelukkig. En zij precies in nemen. Maar ik zou niet weten wat toen werd hem aan te maken. Ah, geloof ik, mens. Ah, ik zou ook zo zijn. Maar die nemen, is dat zijn toverkot misschien? Heb je dan niet te veel last van Jo? Want schijnt, ik hoor dat zeggen, dat je er toch tamelijk veel voordeel hebt van het.
Als hij een doof is, dan beleef ik zoveel plezier aan als hij zelf. Ik zou zo veel geld van de wereld willen missen. En vorige gaat zeker. Af en toe nog een plumpen of een klein strontigen op zijn broek. Dat is dan ook alles. Maar weet je gaan? Ik kan ik er geen geweer keis doen branden voor de heilige Rita. Omdat die Blanche gaat zo weg zijn. Maar, zo. Zou het niet beter zijn met een of één mens? Dat kost niks. En dat is zeker zo'n straf. Hey, ik spreek van ondervinding, hè? Ja. Het gaat misschien wel gelijk. De wind niet door? Nee. Ik ben weg in show. Ik loop in terk nog maar om. En als ik van iets weet... Wacht, ik kan ik het mee. Ik wil dat misbak zo moeilijk tegen het lijf voeren. Zeg, ze zal er niet goed van zijn. Mil, toen we zijn van ons, we zitten door bij welke tijd. Charcot? Zal ik roepen, zeg. Mil! Meneer! Ja! Waar is hij? Wie? Paul! Zeg, dat komt. Zeg, dat komt. Hij komt, kom op. Zeg. Dat is hij, weet hij. Allee, kom, zit daar maar. Ah, merci, Jo. Oh, kom. Wie? Dat is een gewone keer. Wat? Zeg, wat? Was ik ermee bezig? Laat jij mee? Nou, met de jongen een keer, zo team de klein leven. Kunnen ze toch een keer oplopen? Ik heb nog wel werk op mijn kont. Ik was me juist allemaal bezig een bad ontgeven. Ja? Ja, daar, Paul. Ja, Paul. Met de keef op toe? Ja, ja. Ik kocht me naar de poli. Wat blieft, de poli? Nee, nee, joh. Als je een groep loopt, nee, door ergens op een chance loopt. Ja, ze moeten het leren van jongens af al, nee. Bergen eens. Ja, gewoon alle keer hier laten zien, zeg. En dan zullen ze van het schiet, nee, maak het. Nou, ja, maar goed. Ah, zie ik je? Dat is hier wat van de sneakers zijn, het soort, hè? Ja, dat wel loon dat er iets op, hè? Ja, dat is. Oh, en spieren zijn. Ah, ja. En dat is goed gesloten vanaf vroeg, hè? Ja. En dat je verder loopt nog alles, hè? Maar dat is wel nog leuk. Hè? Ja, en dat is allemaal precies elektriek dat erin zit, hè, vind ik niet, hè. Oh. Maar hij tegen mij gezegd, dat ik dat wel al een verpond met me spelen. Nu, nu ben ik kinder, niet op kiever, hè. Want, dat is hier wat zijn beste kweker, hè. Ik ben de vriend van Gerard de Zager van Blassenbroek. Dat ziet er nog van de rest van de bodien, hè. Hoe groot ik het erom? Oh, die hebben gekregen dat goed beduidser, hè. Ja, ze moet het van jongens af leren hebben. Oh, dat is zeker goed. Moet ik er nog een inzetten, zeg. Ah, apropos. Ik door hier komen, hè. Ik zou gezworen hebben dat ik hier wat Paul Pens gezien heb. Ik had er ook toch goed nog, hè. Wie zegt dat? Oh ja, het was toch nou wel. Het was nog Blanche, niet? Ja, juist. En als het zaadje was, dan trok er verdomme goed op, zeg. Zo aan de hoed op, de groeien te plooien. Ja, precies als ze moeten te vliegen. Blaas, dat zou moeten liggen, zeker. En waar was dat? Maar wel, ze was met de zoden. In Terk. Wat ben je? Wat ben jij mee? Nee, Paul.
Nou, nee. Niet. Ik zal in een andere keer zijn. Ik heb nog wat te doen. Ha, daar ben ik al hier weer. Sorry, man. Ja, Paul. Ja, Paul, dan één. Zou dat nou voor zijn? Die is in zoveel jaren allemaal te zien geweest. Nog in geen 40 jaar. Paul, die zal wel slecht gezien hebben, zeker. Allee, Milko, wil nog wat voeten doen? Ik weet het niet, jong. Ik heb precies in ieder geval geen goesting meer. Ik neuk nog veel liever dat ik het tot in het veld. Of daar heb je, nee, Mil. Je moet toch zitten en hadden het in haar kop? Mom, zoiets kun je toch niet vergeten. Je moet het toch niet gaan zoeken. Net trist wat daar is dus. Ik wil weten wat zo uit is. En dan? Ik weet niet. Allee, kom, wil brood. Dan gaan we nog een paar voetjes. Of moet ik een kneep meegaan misschien? Het is niet van doen, ik zal het al hier wel gedoken krijgen. Dit hier. En hij was in Azuristig. Gaat die naar Roet in te eten komen stroen? Kom hier naar schoor. Ja, maar zo aan. Je verstoot nog aan het zeker. Als schoor komt om dat in Mil zijn gezicht te zeggen en hem te zien verschieten, dan zet je verkeerd. Salut, Tune. Kom ook een andere keer terug. Ik heb nog wat te doen. Ah, wil merci. Doet aan een karabest iemand komen te verwittigen. Stank voor dank. En veel meer stank als dank. Salutene. Van mij zal je niks meer weten. Nu nodig ik me dat veel liever in de streekrand. Ja. Aan dat tijd hebben we naar van al te spreken. Ja. Zijt je niet de schoonzuster van Mil van Ransesdook? Ja, mooi zeg. Ik wijs mij door zo'n patraat in het gezicht te geven. Ik was bijna dat ik mijn hand zo zeer gedonnen heb. Om als zo'n vals gezicht. Oh, ja. Maar ik heb het er toch nog goed gezegd. Wat pijst u wel? Blijft hij maar kalm. Met een ketel nog gestrekt te komen. Ja, nou, maar wil dat je de vloot kent, was. En wat heb je ervan gezegd? Dat ze Mil met gerist lopen. Ja. En dat ze niet met pijzen van of nog met zijn voeten komen te spelen. Ja. Nog iemand schoot dan liever. Ben je nog aan de schoenen ooit gespeeld? Dat hè? Aan de oze en aan de straat gezet. Alsjeblieft. Doe er nog maar een schipje bij. Dat doet de overkant van de straat te smeten. Ja. En of hé? Zet dat zou ik nou willen weten. Aan dat kwam zeggen dat ik Blans van Polpens gezien hoe in het heb. Gewest ik de listen toch nog aan wat dood zijn, hè? Ze zijn al wel lekker wegvoeren met twee witte schimmels.
dat geen komeren weten, dat weten we. Dat is niet komeren. En wat is dat dan? Dat is het komen zeggen. En ben ik dan nog bij die komeren boy misschien? Oh, zeg, kan je beter als een ander. Maar oh, wel, merci. Kom, kinder, we zijn hier weg. Blanche, dat is wat anders, hè. Dat is een madame. Die heeft een hoed op met een blauwe pot. Zie maar dat ze niet gaan vliegen al een Blanche. Moet dat zo niet oppakken? Maar hij gaat zot. Wat weet je maar wat dat gezicht zeker? Ik weet ik dat maar al te goed. Ze komen ze dat zeggen om wil zijn gezicht te zien en hem te zien verschieten. Wie onrust de zoon en dan het in terrepastlisten niet te gaan rondstroeien. Dat is al lang goed. Geloof ik die was te de ene of te terug zijn. We moeten niet zo rap medelijk weg zijn. Je moet die plek zijn voor die madame. Voor die plootstijl. Maar dat moet je pakken en is dat vergeten? Moet het niet weten? Als zo een affront? Ja, ja, een affront, ja. Ah, wat veel een affront. Kom, kinder. Is men hier nou content? Mijn beste vriendinnenboot. Vriendin? Roddeltantes, ja. Die moest de krullen zingen. En ga ik die les geven, hè, meneer de vrederechter? Wanneer? Meer wil je griezen stoken. Als schoon oud nog goed beginnen. Maar was het al lang bezig? Heeft de Gamil niet gezien? Van hier? Van wie? Hij is nog terug. Het is die waar, he. Toch wil ik buiten. Toch niet vind die, die... Toch niet vind die kak, madame, zeker? Ik buiten. Oh, Jezus, Maria Jozef. Alles verloren. Of gewonnen. Weet je gewoon nog wat dat min voor Blanche voelt? Wat moet ik niet weten? Zal ik veel meer voelen? Voel? Hoor? Wat voor de gevoel? Ze komt hier niet meer binnen. Basta! En als min pressé wil gaan, dan wil ik zal ik veel meer zoeken. Wat dat toen mislukt is, dat kan al misschien liggen. Over 40 jaar, dat was Mil niet goed genoeg. En als je Kloonstijd niet goed genoeg, dan wil het maar gerust. Wie zei dat ze bij Mil komt? Of je wat anders? Toch niet veel mogen te vangen, zeker. Madame krijgt in iedere goesting een relatie speelgoed. Ze wil er nog lekker komen mee spelen. Jo, boom. Oh. Wij hebben elkaar daar straks al gezien, nietwaar? Ja. Dat mop blijft te zien. Dat is lang geleden, nietwaar? Dag Blas. En welkom in ons huis. En ga zo. Wat zeg je hoor? Ik zeg niks. Zo. Blaas heeft onderweg tegen mij gezegd dat ze A en mooi en mom alles zal doen om ons gelukkig te maken. En geluk, Jo. Het is toch dat we moeten, dat we moeten nemen, hè? Jo, daar staan twee mensen. Dat een, dat is mijn broer en haar schoonbroer. Met gelukkig in hun naam, wou dat ze jaren nog eens op te nemen.
Allee, toe, joh. Laat rusten wat voorbij is. Miel en ik willen alleen nog geluk voor de jaren die ons rest. Kom toe, joh. Allee, verloor, joh. Zeg dat goede slet aan Godet spreken. Dag Blanche, welkom. Merci Jo, bedankt. Zie het, Blanche en ik willen ze elkaar nooit niet vergeten. Maar we moesten elkaar nog niet tegenkomen. Het is nooit tussen ons af geweest, hé Blanche? Nooit. Kijk, ik ben in de tijd met die veekoopman getrouwd, omdat ze dat thuis zou willen. En ik had de moed niet om er mij tegen te verzetten. Maar ik ben nooit gelukkig geweest, Gimmer. Ik heb altijd aan Miel gedacht. Ik ben Miel nooit vergeten. En ik heb altijd gehoopt om hem eens terug te vinden. En nu is het zover. Zeer lang de dientocht. Heb ik het niet gezegd? En wat ga je er aan doen? Als je hem ja door wil, met een spelen. Ik heb hier blauw toch? Een verliefd koppel, wat dat die doen? Al die traan en willen feesten. En liefst zo rap mogelijk. Evenals. Hij mag het duiven aan hoor. Maar geen hele dag op zijn kot zitten, hè, nu hij mij heeft. En trouwen, als het aan mij ligt, morgen al. Het is toch niet van moeten zeker. Dit is heel lang. Miel, jongen, ik heb me dat ook altijd gevuld van binnen. Dat is de schoonste dag van mijn leven. Ik heb dat ook altijd gevuld dat Blanche nog zou terugkomen. Mam, ik zet mijn witte traan, gillen gaan ze niet. Van onder tot boven. En via groep ik op een nieuwe kaas. Wij willen dat graag in stilte doen, hé Mie? Ah, je moet geld toch naar getogen hebben. En het Peter is er nou komen gekomen. Van gedouken en mij lachen, dat verstaan ik niet. Luister me, Ibris. We zullen wel met allemaal weer louter regelen. Waar hebben we na nog wat anders te doen, Frans? Zoals je wilt, Mie. Ongepast, hé. Want dat werd vandaag volgemaakt. En dat is gevaarlijk voor jonge koppels. Zijn er nog ook in? Merci, Jo, merci. Voelt de gewoon aan niks. Oh, toch op mijn zere schaartrek. Ik pijs nog in één keer op je. Zou dat toch mee zijn dat Evelina en Miel nooit geen kinderen hadden? Dat weet ik niet. Misschien. En dan gaat dat al oud zijn. Allee, gaan we een hoekdekker mee krijgen? Of gaan we ons boten wat zitten op de bank onder de noodleer? Ik voel me zo zolig, zo lucht, zo... Ja, het is al goed. Allee, gewoon. Kom. Heb je niet gezegd dat het vandaag volle maan is? Oh, ja. Ja, maar precies dat dat maar doet.